De ontwikkelingen op de arbeidsmarkt zijn verbazingwekkend. Er is een tekort aan arbeidskrachten geconstateerd in alle sectoren. Dit vertelde minister Stephen McAndrew van Arbeid, Werkgelegenheid en Jeugdzaken, AWJ, gisteren aan journalisten voor de vergadering van de ministerraad. De bewindsman denkt dat een onderzoek moet worden opgezet om na te gaan wat er precies aan de hand is. We zijn een economie. Een kleine economie. Er is toch wel veel werk dat gedaan moet worden. In de handel zoekt men naar mensen. Horeca zoekt men naar mensen. ICT zoekt men naar mensen. Noem maar op. We hadden vorig jaar meetings als AWJ met de diverse sectoren. En daar kwam ook steeds de vraag naar voren van de noodzaak voor mensen die ze niet konden vinden. Dus in dat kader kan ik ook wel aangeven dat we binnenkort van start zullen gaan met een Skills and Employment Survey. Waarbij we toch wel specifiek zullen nagaan wat de behoefte is aan skills op de arbeidsmarkt. Zodat we dan ook verder gericht beleid daarop kunnen loslaten. Het ministerie van AWJ heeft al voorwerk gedaan voor een onderzoek. Het bedrijf Dorson Consultancy is hiervoor geraadpleegd. Dus we hopen dat we eind van de maand, begin volgende maand daarmee van start kunnen gaan. Omdat dat toch wel ook veel informatie zal opleveren over de arbeidsmarkt in Suriname op dit moment. Een gebrek waarmee we te maken hebben is het feit dat we geen relevante data, geen recente data hebben om het zo uit te drukken. We moeten een census houden, we moeten huishoudsurveys houden. Zodat we toch wel kunnen weten wat er op dit moment leeft op onze arbeidsmarkt. McAndrew stelt dat middels de skills- en employment-onderzoeken zoveel mogelijk informatie zal worden verzameld over de veranderingen op de arbeidsmarkt en de samenleving.